denk dat je wel weet wat ik heel graag wil weten. Wat wil je weten? Waarom heb ik een envelop met niets van jou gekregen? Ja. Jullie mogen nu voor jezelf even kijken op je briefje. Een beetje waarvoor je leest. Ja, het was voor mij vreemd, want ik had de envelop met niets. Ik snap dat je dat wil weten. Ik moest heel snel een keuze maken. En ik heb gegokt. Kijk, ik had persoonlijk natuurlijk niet zoveel aan jokers. Nee, dat is waar. Dus ik moest een keuze maken op wie denk ik dat er geld binnenhaalt. Lieve Stine, je kwam bij me. Natuurlijk met de vraag, waarom in godsnaam heb je mij in de chaosopdracht niks gegeven? En ja, ik ging natuurlijk niet vertellen dat als er jokers verdiend zouden worden, dat ik die jokers ook zou krijgen. Als er jokers binnenkomen, krijg jij precies hetzelfde als de kandidaat die over de finishlijn is gekomen. En ik twijfelde van, oké, wie zet ik dus op het geld? Ik had natuurlijk dus op Loes gegokt, want ja, die is snel, ja, en die bokst veel. En die, daar heb ik natuurlijk een bondje mee. Ja. En ik had op Oltje gegokt, omdat, Oltje, die heeft natuurlijk geld op de voorhoofd staan. Dus ik heb tegen haar gezegd, Stine, ik ben volledig voor het geld gegaan. Ja, en die jokers, ik heb maar wat gedaan. Ik moest heel snel beslissen. En die jokers, ja, daar heb ik eigenlijk gewoon te kort over nagedacht. Te snel over nagedacht. Hey. Toen ze eenmaal weg waren, dacht ik, oh shit. Ja. Ik kan me heel goed voorstellen dat je de jokers buiten het spel wil houden. Maar dan geef je die toch niet aan Jan. De opdracht heette Chaos. Ruben is een jazzmuzikant. Jazz is bijzonder chaotische muziek. Dan moet je improviseren. En ik dacht, weet je wat, ik ga mee in die improvisatie. Ik was gewoon eigenlijk gewoon heel benieuwd hoe hij zou reageren. Ben jij de mol? Ben ik de mol? Nee.